Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer, die komt alle jaren weer uit het land van Spanje. Dan brengt hij ons lekkere koek, speelgoed en een prentenboek, appeltjes van Oranje. Is de knecht zo zwart als roet, die het speelgoed dragen moet? Kijk door het vensterglaasje, als dan alle groot en klein goed en wel naar bed toe zijn, roept die Sinterklaasje. Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer. Alle schoentjes staan al klaar, keurig netjes naast elkaar, met een aardig briefje. Daar leest Sinterklaas dan in wat er juist is naar de zin van zijn harte diefje. Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer, die komt alle jaren weer uit het land van Spanje. Dan brengt hij ons lekkere koek, speelgoed en een prentenboek, appeltjes van Oranje. Sinterklaas, die goede heer. Sinterklaas, die goede heer. Ik weet niet hoe het met jullie is, maar ik ben zo zenuwachtig. Sinterklaas komt, hoop ik zo dadelijk. Maar ik heb al daarheen gekeken. En toen heb ik daarheen, dat lukt niet. Toen heb ik daarheen gekeken. Toen heb ik weer, net alsof we gingen oversteken, weer naar rechts. Nog niet. Nou, iedereen die er nu al staat, van harte welkom, lieve kinderen. En hun papa's, mama's, opa's, oma's, buren. Nou, wie is er van de grote mensen zenuwachtig? Oh, op de Middendam is niemand zenuwachtig. Ook toch wel een paar. Ik wil voorstellen, we hebben nog natuurlijk hele mooie muziek van de geluidsmensen. Maar ik wil voorstellen dat ik hier even begin. Dat is voor jullie een beetje lastig. Kun je me dan verstaan? Voor jullie een beetje lastig, want ik ga een cursus handen geven, even doen, dacht ik zo. Dadelijk komt Sinterklaas en dan moet je die hand geven. En dan komt hij naar je toe. Dat vond ik vroeger ook altijd spannend. Ik heb het al een beetje geoefend en het ging goed, hè? Nou, ik zal het even voordoen. Sinterklaas komt eraan. En dan bij deze meneer hier, die staat er toch. Ja, kijk, ik ga hier beginnen. Het duurt eventjes, er zijn een paar kinderen. Dus tegen het eind van de middag ben ik wel klaar. Geef je moeder een hand. Nee, jij moet een hand geven. Kijk, ja. Ja, nou, dit is wel, dan ben je door het ijs heen, hoor. Zo, lieverd. Zo. Doet dat een beetje, hè? Oh, dat is de stoomboot. Hé, hoe heet jij? En ik heet meneer Ruud. Ik heb me nog niet voorgesteld, maar ik ben meneer Ruud. Nou, als ik je tegenkom, dan wil ik weten hoe jij heet. Hi. Doe je dan ook een liedje? Je kent nog een liedje, zullen we vast beginnen? Zelf, is het wel een netjes liedje? Ja. Kan Sinterklaas er naar luisteren en wordt hij daar binnen blij van? Ja. Krijgt hij er energie van? Dat werkt zo, je moet tegenwoordig energie ergens van krijgen. Nou, ga dat dan maar voorzichtig even zingen. Sinterklaas, die miljonair, die komt echt van heel erg ver. Met zijn mooie bootje. Vaart hij langs een slootje. Applaus, applaus. Ik zal even gedaan. Zien jullie al wat? Kunnen die mensen op de lange brug even zwaaien? En even zeggen of ze 1, 2, 3 boten en misschien Sinterklaas zien. Even kijken. Ze steken 2 vingers op.
Dat is in twee boten. Dan ga ik even kijken of ik dit ook kan zien natuurlijk, hè? Want daarvoor heb ik dit mee. Ik vond dat jullie goed zongen en ik vond ook dat vaders en moeders hartstikke complimentje. Ik geef jullie ook even een handje. Doe maar even een handzoen. Helemaal top, helemaal top. Ik ga even kijken hoor. Ja, dit is voor deze man het beste. Oh, nou kijk ik over ze heen. En ik zie heel veel boten. Maar die liggen stil. Ja, ja. Nou jongens, er is nog niks te zien. Gewoon zenuwachtig blijven. Ik kan mijn cursus doen. Maar ik hoop wel dat Sinterklaas komt natuurlijk. Sinterklaas! Ik kom nog heel even kijken. Nou, dan zitten we gewoon. Zie jij wat? Hier, Sinterklaas! Oh, jongens. Sinterklaas, hartelijk dank dat u ons heeft willen oppikken om met het laatste stukje met u mee te mogen varen naar Monnikendam. Allereerst welkom weer in Monnikendam. Hoe was de reis tot nu toe? Nou, ten eerste wil ik jullie ook welkom heten, want ik vind die omroep Pim heel belangrijk hier in Waterland. Dank u wel. Ja, en ik vind het heel leuk dat jullie er zijn. Nou, mijn reis, ik heb heel veel storm gehad dit jaar. Niet zoveel als anders, maar toch, het was vooral langs de kust bij de Golf van Biscayen. Nou, hele harde wind. Maar we hebben het heel gezellig gehad onderweg. Maar dan gaat u niet op dek toch, Sinterklaas? Nee hoor, nee, ik ga nooit op dek. Ik blijf onder. Ik word ook prima geholpen door de hoofdpiet. En ik weet niet of je het gezien hebt, was mijn staf ook nog kwijt. Maar dat is gelukkig allemaal weer goed gekomen. Nee, van bij u gelukkig. Ja, kijk maar, helemaal gepoetst. Heeft de hoofdpiet gedaan? Nou, helemaal prachtig. Hey Sinterklaas, vorig jaar hebben we u ook mogen interviewen namens Omroep Pim. En toen waren er wat vragen van kinderen binnengekomen. Ja. Nou, uiteraard is dat dit jaar weer het geval geweest. Nou, vond ik er kwam een hele leuke vraag van een meisje van 9 jaar uit Monnikendam. En die vroeg, Sinterklaas heeft altijd zo'n mooie witte baard. Hoe houdt hij hem zo wit? Nou, ik heb een hele goede kapper. En die is ook altijd mee aan boord. En die heeft speciaal spul. Ik weet echt niet hoe dat heet. En dat spuit hij erop. Nou, en dan blijft het prachtig wit. Want moet u uw baard ook wel eens kammen? Want wij als meisjes met lange haren moeten altijd anti-klits shampoo erin doen. Want anders dan gaat het allemaal door elkaar. Heeft u dat voor uw baard ook? Nou, je zou eens moeten zien. Als ik 's morgens uit bed kom, nou, dan moet het wel heel goed geborsteld worden hoor. Ja. Heeft u daar hulppieten voor? Daar heb ik ook. Nou, mijn hoofdpiet die doet alles voor me. Geweldig. Een goede piet dus. Want hoofdpiet die staat naast mij. Hoofdpiet, kom er eens een klein beetje bij staan. Dan kan de kinderen thuis hier ook even zien. Ja. Jij bent dus echt een hele goede hulp voor Sinterklaas. Ja, wat doe je zoal? Wat zijn jouw taken? Alles wat er maar nodig is. Ik moet ook die pieten natuurlijk een beetje aansturen. Want die halen natuurlijk een heleboel kattenkwaad uit. Vind ik trouwens ook wel leuk. Maar soms gaat het even te ver. En dan moeten we toch wel even ingrijpen. We hebben nou echt... Ja, dat heb even geen zin om dan te praten, hè, met zo'n toeter. Ja, maar hij is wel geweldig. Ja, want we gaan bijna Monnikendam in. Kijk, daar staan er al heel wat kinderen. Ziet u dat? Ja. En Sinterklaas, ik zag dat er ook heel veel pieten in opleiding zijn dit jaar. Ja, en die zijn eigenlijk altijd in opleiding. Maar we wilden nu eens laten zien hoe dat werkt. Want zo makkelijk is het niet, hoor.
als je Piet in opleiding bent, dan krijg je allerlei proeven te doen voordat je diploma krijgt. En we hopen dat ze het zo goed doen, dat ze op 6 december, als we Monnikendam weer gaan verlaten, dat ze dan een diploma kunnen krijgen. Oh, wat goed. Ja. Dus het is eigenlijk gewoon een examen dit wat ze aan het doen zijn. Juist, het is een examen. Toets. Nou, ik denk dat wij u eventjes met rust gaan laten, want u gaat zwaaien, ja, al die mooie kinderen. En wij gaan met u meekijken. Heel veel plezier, Pieter en Sinterklaas. Open. Dank u wel. Ik ben er stil van wat jongens, ik, meisjes, opa's, oma's, papa's, op die achterste boot. Ik zie hem. Daar, rood en wit, Sinterklaas. Waar blijft de tijd, hè? Het is alweer een jaar geleden. Ik heb een hele grote zomer. Heb ik al Sinterklaas. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in de schoentje, gooi wat in. Hier is het feestje! Oh, Sinterklaas! Ik kan me bijna aanraken op het moment dat je ziet. Tom en al die lieve Pieter. En wat stoomt die boot? Ik ben Sinterklaas van ze. Sinterklaas, wat fijn dat u er bent! Wat fijn! Ik was een beetje zenuwachtig. Ik ben wel 10 keer naar de wc geweest, want ik denk, Sinterklaas komt niet. Maar hij is er. Geweldig. Loopt u mij omhoog. En dan interview ik u zo, maar eerst natuurlijk de burgemeester. Volgens mij, Sinterklaas, staan hier duizenden kinderen. En die willen allemaal even laten horen hoe blij ze zijn dat u er bent. Zijn jullie blij? Ik denk dat het iets harder mag, we horen niks. Zijn jullie blij? En ook aan de overkant, hè? Hij staat achter de boot, hij is er. Zijn jullie ook blij? En de midden dan? En de midden dan, daar. Zijn jullie ook blij, net als wij? Ja, het is wat verder weg, Sint. En zelfs op de lange brug die net omhoog was, komen allemaal weer kinderen en mensen. Sinterklaas, we hebben zo lang staan wachten, het was zo mistig. En toen kwamen er 4 kleine Pieten in opleiding en die dachten dat ze in Volendam moesten zijn. Dus we waren even bang dat u niet wist waar het feestje was. Maar waar is het feestje? Hier is het feestje! Geweldig, Sinterklaas. Wilt u, wilt u iets tegen de kinderen zeggen, Sint? Nou, lieve kinderen, wat zijn jullie met veel hier gekomen? Ik ben heel blij dat ik weer in Monnikendam ben. Wat is het hier prachtig, want het was heel mistig, burgemeester. Heel erg mistig. En die 4 Pieten, ja, die moesten eigenlijk naar Monnikendam. Maar dat deden ze ook pas een dag dat ze in Volendam waren. Wel een beetje dom, hè, weet u niet? Nee, een beetje in de war misschien door de mist.
Ze waren heel erg in de war. Zoals ze konden het niet vinden. Kijk, en dan komt de zon. De zon, zien jullie dat allemaal? Oh, wat prachtig. Nou, dat verwacht je toch niet? Sinterklaas, we zijn... Dat komt omdat u bent. Dat moet wel. Nou, u brengt ons lichtje binnen, Sinterklaas. Dus ik ben het licht. Nou, dat vind ik een heel mooie uitspraak, zeg. Ik vind het geweldig dat u er bent. Dank u wel, burgemeester, dat u die mooie toespraak wilde houden in samenspraak. Sint, fijn dat u er bent. Ik denk wel dat u de meeste kinderen nog een handje wil geven en nog een programma heeft met handen. Ik ga me er dan een kussen op stoppen. Dit is nu, hè? Ze vond het leuk. En dat is de geluid en de boten. Zitten jullie te wachten op Sinterklaas? Dat doe je goed. Ja? Heb je hem al gezien? Een goede burger natuurlijk. Ja. Is het spannend? Ja, heel erg. Ja? En ga je vanavond je schoen zetten? Weet ik nog niet. Weet je nog niet? Ik ga er even door. Mooi. Ga je ook vanavond je schoen zetten? Wat leuk. Hey, wat heb je in je handen? Pepernoten. Oh, lust je die wel? Ja? Ja. En wat heb je gevraagd? Ik wil eten. Ga je ze opeten? Ik ga je hele pet vol. Jannes is jarig. Wow. Ik hier wou bijna van eten. Oh. Hey, en wat hebben jullie gevraagd aan Sinterklaas? Dat weet ik niet, want ik weet niet wat op mijn lijstje staat. Hebben jullie niks te vragen aan Sinterklaas? Ik ga het wel maken op een lijstje. Maar we weten niet wat op onze lijstje staat. Oké, maar dat is dus niet iets wat je denkt van nou, dat wil ik zeker weten van Sinterklaas hebben. Ik weet het wel, een iPad. Een iPad? Ja, ik wil mijn eigen iPod. Wow, dat zijn wel hele dure cadeaus, jongens. Tablet. Tablet ook nog. Ja, dat is wel de digitale generatie, Sinterklaas. Sinterklaas moet diep in zijn portemonnee duiken, denk ik nu. Kijk, er komt een zweet. Nou, heel veel plezier. Dan geef hem zomaar even een handje, Sinterklaas. Doei. Ja, ik kijk even hoe laat het is. Hele grote schoenen. Doe we samen. Mag ik je wat vragen? Ja? Heb je Sinterklaas al gezien? Nee. Nora heeft het. Volgens mij komt hij zo meteen hier langs, hè? Ja. Ga je dan nog wat vragen aan Sinterklaas? Ja. Wat ga je vragen aan hem? Dat ik hem lief vind. Oh, dat is leuk. Dat vindt hij wel leuk, denk ik. Heb je ook al een tekening voor Sinterklaas gemaakt? Dat heb ik gemaakt, maar die heb ik niet thuis. Ja, maar die moet je ook in je schoen stoppen. Want dan neemt Sinterklaas hem wel mee, hoor. Ja, en ook een wortel. Hé, dat is goed. Want waar is het wortel voor? Voor Sinterklaas of voor iemand anders? Voor het paard van Sinterklaas. Oh, voor zijn paard, ja. Hey, en heb je ook al een verlanglijstje voor Sinterklaas gemaakt? Nee. Nou, leuk. Is er niet iets wat je zegt, nou dat wil ik echt van Sinterklaas hebben? Nog lang. Dat heb ik ga mijn moeder maken, denk ik. Dan ga je samen met je mama maken. Dan moet je dan ook in je schoen stoppen, hè? Want dan kan de Zwarte Pieter meenemen. Ja. Oké. Okay. Nou, heel veel plezier. Gaan we proberen een handje te geven, Sinterklaas. Ja. Maar hij heeft het wel heel druk, hè? Er zijn zoveel kindjes die handjes willen geven. Ja. Dus ik hoop dat het lukt. Ja. Jij ook. Ja, veel plezier, hè? Goed. Piet. Ja. Nou zegt dit meisje dat u Kokpiet bent. Nee. Nee, ik ben de Pio Piet. Pio Piet. Ik wil even bij de camera kijken. Ik ben niet zo fotogeniek. Ah, oh, dank u wel. Nee, Pio Piet. Ik probeer de Pio Piet in opleiding, dat zijn de jonge Pietjes, probeer ik op te leiden. Dus ja, die moeten natuurlijk allemaal nog leren. Dus ja, dat probeer ik een beetje bij te brengen. Gaat natuurlijk hartstikke fout, zag je al. Ze gingen te vroeg weg, gingen weer naar de verkeerde plaats. Nou zijn de pepernoten weer op, dus dan moet ik pepernoten brengen. Maar ze leren het vanzelf. Dus ik hoop dat met schoentjes zetten dit jaar wel goed gaat. Ja, dat hoop ik ook. Want ik hoorde van Sinterklaas inderdaad dat ze deze periode gaan. Ze zijn in opleiding. En als ze 6 december naar huis gaan, als wij ze gaan uitzwaaien. Als het goed is, zijn ze dan geslaagd. Ja. Ja, maar ik even kijken. 1, 2, 3, 4, 5. Ze gaan 7 keer nu gaan ze mee. Oh, dat komt wel goed hoor. Ze leren het echt wel heel goed. Ze zijn heel enthousiast. En ze vinden het zo leuk om gezellig met die kinderen te zijn. En dat is het belangrijkste. Als ze dat nou maar doen, nou ja, dan lever ik gewoon de pepernoot aan. Dan komt het helemaal goed voor de kinderen. Dus u doet gewoon even de hand- en spandienst vandaag? Ja, ik heb een beetje een vrije dag. Nou, wat lekker. Nou, geniet van uw vrije dag. Dank u wel. En geniet van al die kinderen hier. Dat is heerlijk. Ik vind het zo fijn. Aan al die bekende gezichten. Ja, ik vind het heerlijk. Ze zijn er allemaal weer, hè, dit jaar. Ja, elk jaar weer. Ik verheug me er ook weer steeds om. Het is zo heerlijk. Ja, ja. Nou, heel veel plezier, Pio Piet. Ik zal de pepernoot aanvullen. Heel veel plezier. Tot ziens. Ik weet het.
Hallo! Zijn jullie blij? Ik ben heel blij. Ik ben echt. Wat zijn jullie mooi? Wie hebben jullie zo mooi gesminkt? Onszelf. Zij heeft mij gedaan en ik heb haar. Hé, dat is even een goede samenwerking. En zijn jullie zenuwachtig? Nee. Nee? Ja. Jawel. Heb je wel geslapen vannacht? Ja. Nee, nou, want ik was heel verkouden. Oh, dus niet van de zenuwen, maar omdat je verkouden bent. Mm-hmm. Alleen ik ga vanavond met haar mijn schoen zetten. Ja, oh, dat is leuk. Gaan jullie bij elkaar logeren? Ja, misschien. Oh, gaan we nog vragen. Maar dan moet wel eventjes, dat moet je wel even tegen Piet zeggen dan, hè? Dat Piet wel weet dat er dan twee schoenen staan, hè? Trouw eigenlijk vier, want ik heb nog twee broers. Oh ja, die moeten ook een schoen zetten natuurlijk. En dat is mijn vriendin. Oh ja, ook al zo mooi gesminkt. Hey, en hebben jullie al een verlanglijstje voor Sinterklaas gemaakt? Ja. Nee, nog niet. Alleen dan moet je wel mee opschieten dan, hè? Ja. Weet je wel al wat je gaat vragen? Ja. Oh, vertel. Ik ben het vergeten. Ik weet het wel. Nou. Ik wil graag iets van Playmobil of Lego Friends. Oh ja, ik wil Lego Friends of Playmobil. Nou, dan hoop ik dat Sinterklaas dit filmpje ziet en dan weet hij precies wat jullie moeten willen hebben. Ja. Of je moet het gewoon op een papiertje schrijven. En dit is een andere jongen. Oh, okay. Op tv. Ja. Yay! Yay! Mee. Wel lief doen, hè? Want Sinterklaas ziet dit ook, hè? Ik ben ook heel lief. Ja, waar staat hij dan? Sinterklaas staat daar, maar die gaat dit filmpje natuurlijk ook bekijken. Yay! Yay! Nou, veel plezier, hè? En succes vanavond en goed zingen. Ja. Hard zingen ook. Ja. En ik leg een bord op. En ik leg drinken en een bord en wat eten voor Americo. Geweldig. Nou, die Americo die wordt wel goed verwend, denk ik. Ja. Ja, hè? Nou, heel veel plezier. Ja, doei. Doei. Nou, er zijn nog genoeg, Pieter. Hou je een zak vol. Pepernoten crisis. Ja. Nog even. Allemaal op. Nog maar twee, nog maar drie. Oh. Kijk, die krijg jij. Allemaal op. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, die een echte Ajaxiet. Een Ajaxiet? Denk je dat hij Ajaxiet is? Sinterklaas? Nee. Nou, hij zou toch niet voor die andere clubs zijn, hè? Zoals, ik durf het bijna niet eens te zeggen, PSV of Feyenoord. Of zal hij toch voor Ajax zijn? Ajax, dat denk ik ook. Kan je ook even aan hem vragen zometeen, hè? Of hij voor Ajax is. Want hij komt er nu bijna aan. Zie je hem al? Ja, ik zie zijn meid. Is hij zijn meid er al, ja. Nou, jongens, heel veel plezier, hè? En goed zingen vanavond als je je schoen zet. Ja, gaan we doen, hè? Doeg! Nou, kijk eens aan, Natasja Kamervrouw. De paarden die Sinterklaas een rondje brengen. Zullen we eens even kijken of ze antwoord geven? Hoe vinden jullie het nou om Sinterklaas een rond te rijden hier in Monnikendam? Weinig antwoord. Ik denk dat we wel even aan de bestuurder van deze koets moeten gaan vragen hoe het is om Sinterklaas ieder jaar weer rond te mogen rijden door Monnikendam. Meneer Hulsebos, mag ik u wat vragen? U bent de vaste koetsier voor Sinterklaas hier in Monnikendam. Ja. En hoeveelste keer doet u dit nu al voor Sinterklaas? Dit is de 27e keer is. Zo, ongelooflijk. Ja. En weer met dezelfde paarden? Nee, we hebben eerst de gewone bruine ervoor. En de laatste, denk ik, 10 jaar was een beetje de zwarte. Ze zijn prachtig. Ja. En gepoetst, denk ik. Ja, gepoetst en gewassen en gekampt. De staten zijn allemaal gekampt. En daar hebben die meisjes gedaan. Die nou bij de paarden staan en die blijven erbij staan. Als er iets gebeurt, dan houden hun de paarden vast. Maar die hebben ze ook gepoetst. Want het is inderdaad een drukte van je welste. Die paarden, zijn daar wel aan gewend, de paarden? Ja, die paarden zijn ze heel veel gewend. En gisteren hebben wij een proefrit gemaakt om te kijken of er geen obstakels zijn op waar wij nu rijden. En als er obstakels zijn, dan rijden we er een paar keer langs en dan weten ze dat daar een obstakels zijn. En dan is er geen probleem meer. En u gaat nu door Monnikendam rijden. Gaat u een groot rondje maken of een klein rondje? Nee, er wordt een klein rondje gemaakt. Dus nee, altijd een klein rondje. Voorheen gingen we ook door Monnikendam heen. Dus de nieuwe buurt in, maar dat doen we niet meer. We hebben nu een klein rondje. Ja, want de kinderen gaan zo meteen naar de kerk allemaal. En daar brengt u Sinterklaas zo meteen naartoe? Nee, ik zet Sinterklaas af bij de kerk. En dan gaan wij weer naar huis toe.
Nou, hartelijk dank dat u dit al zoveel jaren wil doen. Ook namens Omroep Pim en ik denk ook namens Sinterklaas dat ik wel mag zeggen dat u zeer erkentelijk zijn. Nou, we vinden het ook verschrikkelijk leuk om het te doen. En dat scheelt natuurlijk heel stuk en dan is het werken niet zo erg meer. Nou, heel veel plezier. Dankjewel. Dankjewel.
in de kerk die na hem is verbloed. Kijk daar staan. Daar staat het beeld van Sinterklaas. Sinterklaas eigenlijk dus het hele jaar in ons midden. En vinden we het ook geweldig dat we naar papa op een lege relatie naar ons toe kunnen komen. Heeft Sinterklaas genoeg pieten meegenomen? Deze Piet heeft het warm.